Ik heb nooit dag op Elo's status gezien. Die video of die song wat ons op gaan react is nou al, als ik niet mistake, dit is nou al 2 jaar geleden heeft hij dit upload. En hij heeft kind of a caption gehad waar hij actually reminisce, you know. En terugdenk aan die tijd toen hij die video geschiet het. Ik denk hij het genoemd, het was een lockdown. Elo mijn broer, me bij recht help als ik verkeerd is. Hij heeft een lockdown geschiet en ik denk die politie het ook uitgestiek. Ik weet niet. Maar Elo zei voor mij. En toen zei ik like, yeah mijn broer, we moeten gaan react, you know. Maar jullie weet wat om te doen met onze kennis. En welkom aan al die nieuwe subscribers. Ik is Walden Paul en die is Walden Paul Reacts. Op die channel appreciate ons weer rhymes. En sometimes gaan die rhymes oor ons koppen. Maar wie waar je nou nog? Ons is allemaal eens maar net mensen. Ik weet niet waarover wil ik nog vandaag praten. You can become a member of the Walden Paul Reaction channel. Dan is R40 een maand wat je betaalt. Je krijgt VIP access. Enige request wat je hebt, gaan react ik op. Maar ze krijgen net voorsprong. Je weet maar hoe wordt de VIP getreat. You know? En dan voor jullie wie met mij wil gesels hoe je muziek en wat zo wil, of een reaction course, laat mij op Facebook met mij kennis. Dat is alweer waar ze mee gaan krijgen. Maar kom eens gaan in die move en ik is actually bij excited, maar ook bij je bang. Bij Elo's rhymes. Ja. Ik weet daar is bij van die mensen wat gaan getuigen. Ja, mijn bro, mensen rhymes is zo ernstig, dat gaan hoe je kop, mijn bro. Met alle respect zeg ik dit, Elo, mijn bro. Maar kom eens doen die ding, LOJ Strangers official music video. Ik denk, zoals ik gezegd heb, ik denk 2 jaar geleden heb je het upload? Ja, ik denk dat je dat gezegd. Ik was doen die ding. Die lijkt zo'n hele movie bezig. Wat? Ja, die kan wel. Alweer met de kakker hier? Wat is dit, donkey? Nou, wat zeg maar, zeg voor mij wat dit is dan. Zeg voor mij wat dit is dan. Dit is zo niet. Oh, alweer. Wat is dit, donkey? Zeg voor mij wat de kakker Zo net uit. Ja! She turn on that beat like, right? My bro, this is a yellow movie! We used to face stuff. We used to talk from morning to morning. We used to make love. We used to laugh and lay on the grass, and we became strangers. Yeah, that we became strangers. We used to face stuff. Yo, mijn broer, die idee achter die video was gevaarlijk. We used to talk from morning to morning. We used to make love. We used to laugh and lay on the grass, and we became strangers. Then we became strangers.
We're facing reality. You used to be my chemistry. Now you drain my energy. See me as your enemy. Wacht, hello, het jy is Engels gerap? Ja, my bro. We're facing reality. You used to be my chemistry. Now you drain my energy. See me as your enemy. I don't want no apologies. My heart's like your promises. I thought that you got me, but you did the opposite. Oh. My head's below the surface. You did all of this on purpose. Cause you knew that I loved you. Should've known that it was worthless. You never appreciate everything I get it. Shawty, your love game faded. I want no explanations. We used to face stuff. My bro, ik moet zeggen, die muziekvideo is gevaarlijk. Die idee achter die muziekvideo, my bro, dat is klas, my bro. Die scenes is so kort, maar het maakt so klomp, like, het draagt so klomp kracht in elke scene. Ik denk elke man, ja, ik denk die mans wil die goed gaan, nie, my bro. Zoiets is, ik wil sentimental raken, maar dat is die hardste ding om te gebeuren, my bro. Ja. Everything I get it. Shawty, your love game faded. I want no explanations. We used to face stuff. We used to talk from morning to morning. We used to make love. We used to laugh and lay on the grass. Then we became strangers. Yeah, then we became strangers. We used to face stuff. We used to talk from morning to morning. We used to make love. We used to laugh and lay on the grass. Then we became strangers. Then we became strangers. Shout-out LOJ, my bro. Weet je wat gaat ik nou doen? Rerig waar, my bro. Ik is alles op nog een track erin. Oh, hij is een klas, hoor. Hij is een klas, hoor. Die muziekvideo, my bro, man. Ja. Ze heeft nog eens laten schrik wat ze zei. Fuck! Ja. Halle Jaden en LOJ. Bro, my een keer een spat. Wanneer is ik boka voor vat? Zij het gezegd, zij die je ook in die later te zoeken. Bro, aan ons je laat. Ik besef moest toen ik draf. Het is me zo graag, toen begon ik te lachen. Hij had een tijd in een zaag. Toen vangen zo'n bannen die skag. 3 jaar ik zoek nog met zeker tegen waar anders bannen zijn meisjes een kas. Ik kom mee buiten die sport, ik lief voor die fans, maar die fan raken las. Een meisje van mij wil het wacht. Hoor meisje, zij is mijn dras. Ik weet zij niet in die dag, is ik vraag me je zeker bedoel voor die nacht. Zij wist mij, ik is een crash. Ik zei oké, er is vast. Zij wist mij, ik skip haar af, ik reply op mijn tijd, wanneer dat met mijn spas. Ik weet zij lief weer aan kala, mijn pijn daar, pizza met mij leef de kwash. Zij speelt mijn song voor die rhythm squad, alle raak serie, dus zet alle af. Ik is mijn zij bezig domino, ik speel ik games als een criminal. Ik hou die distance, maar mannen, maar later haar word ik niet zet in een cynical. Oké, is aan mijn app, ik heb gewezen hoe gaan ons maken. Ons gaan maar aan mijn zaak, maar ook bij ver bijna even in park. Go alle, go alle. Go allet, go allet, go allet, go allet, go allet, go allet. Ik heb gedacht dat zij is de een. Zij heeft me gezegd dat ik de een. Zij heeft me gereisd per keer op keer. Nou was ik voor de streets die problems zien. Haar bug heeft voor mij getekst. Gevraagd ze blijf weg. Die aankreeg via het tekst. Zij kan maar omkomen want hij is weg. Je wordt ik
iemand zijn bestie. Ik was een vibe van bestie. Koppel toe het rij bij haar bestie. She couldn't do me right, she a lefty. Haar ex-guys did a message. My bro vibes in Isley. Ik zei nah, why you asking stress, but no tough guy when he met me. Step bij wel als een best. Ik in een paar van de chance. Ik zie een bro wat de motie impress me, die zin van de acties assist. Zij weet what happen next. Hij komt in met me slecht. Toen moet ik spat van die chance, zo tap van die whisky en net van die flex. Meet ik een model en Josie, een single dolly. Ik heb de motie gehad, wat de hairdresser was, ik was fist of koning. Hoe is het gemoos voor die week? Jange het skins begin ik. Zij het de feelings gekoppeld, de moeilijk afwees dat ik kussen die in. Dus een man is niet lief voor de nacht. Een man is niet lief voor de skug. Dus zo hard voordat zij bij de JC stapt, en ze weet dat hij dingen zag. Dus een man is niet lief voor de nacht. Een man is niet lief voor de skug. Dus zo hard voordat zij bij de JC stapt, en ze weet dat hij dingen zag. Go Allet, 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 go Allet. Shout out Jaden en LOJ, bro. Kijk even, jullie wie die subscriben, ik hoor het niet, ik speel bij dit. Maar moet niet vergeten om te subscriben met Master Kennis. Jullie weet wie dit is. Het is Waldo Pori X. Auwe, daime.